Waar moest je gewoon eten, Monique? Die de busshop. Nee, iets Oh, en is dat een uitje? Ja, dat is een beetje, ja. Is er gaat te vieren? Nou, nee, ik niet. Nee, als collega ga je dat verlaten. Dus ja, kom maar even kijken. Ik moet wel mijn auto poetsen. Hè. Die gaat ook verlaten. Ja. Wieso? Is ze die vrouw die meug of zo? Nee, dat was niet te wie drieën. Te wie drieën? Ja, gewoon hoe dichterbij werken. Oké, want waar komt ze vandaan? Hier? Oh, Boksem. Ja. En waar werk je dan? In Posterol. In Postert. Ja. Ja, en wie lang ben je dan onderweg? 35 minuten. Oké. Ja. En wat voor werk doet je, dames? Een ouderenzorg. Ah! Ja. Hier in het dorp? Nee, Ja, een Postert. Ja. Ja. Hey, maar heb je altijd dan samen dienst? Nee. Niet? Nee, niet altijd, nee. Oké. Nee. Hey, maar vind je het niet te ver rijden? Wat? Ik woon in Postert. Oh! Ah, dat is zo gek om... Ja. Oké. Hey, Huub. Ja. Huurt een van die vrouwen bij dicht aan? Welke denk ze? Dan ben ik al skieken, 26 jaar. 26 jaar. Zijn we bijeen en we zijn 22 jaar getrouwd. Ja. Kijk, dat weet ik. Oh. Doe helft dat goed bij, Huub. 23/11/2001. Dat is wel een E. Wie had ze trouwens? Jacqueline. Jacqueline, dat is wel een zeldzame de Huub, hè? Ja, dat is Dat hij allemaal die werd het gewoon, die datums. ja, dat zou ik ook versteld van, moet ik zeggen. Ja. Ja. Helpt hij dat allemaal zo goed bij? Nee. Nee, meestal niet. Oh. Maar ja, die datums weet je wel, moet ik zeggen. Oké. Jawel. Of heeft ze die op de vrachtwagen geschreven? ergens? Nee. Alleen de namen. Alleen de naam op de Van beurt Mick en de is. zoon. Oké. Hey, even zonder reclame te maken, maar rijstig pataten? Ja, dat heb je goed. Niet alleen patat hier. Anders alle agrarische producten in bulkvorm. Kijk, En bulkvorm wil zeggen in 35 ton of Ja. iets meer. dan kunstig neem ik aan ook wel eens regelmatig bij de frietboer bij mij in de deur, waar we de naam niet van zullen nemen. Ja. Hey, kijk, hey, gaaf, die piepen gewoon de reclame, dat hoef je ons meestal niet meer te doen. Ja, ik weet niet waar het zich vanaf komt. Ja, nou, in dat dorp. In Lom? Ja, daar woon ik. Ja, wel. oké. Ja, daar kom ik regelmatig. Ja, Ja, inderdaad. ja, precies. Maar Dus waarom is die in het rijden dan? Omdat ik weekend heb. Ik vertrek op zondag en ik kom normaal, toevallig ben ik gisteren toegekomen, normaal kom ik op donderdag toe. Oké. En nu heb ik weekend en dan vertrek ik zondag weer. Jacqueline, Ja. wat vindt zich ervan dat hij eigenlijk met het eigenlijke weekend dan nooit toe is? Oh nee, ik vind dat top. Ik ben het helemaal gewend. Ja? Ja, juist. Ja. Maar hoe zit het dan met verjaardagen en zo? Giet zich dan overal alleen in? Ja. Ja. Dat is een keuze, die ze meuks. Ja, hoe net zeggen, ben gewend. Nou ja, die keuze is ik vooral gemaakt, denk ik. Nee, dat is of niet waar. Die hebben we samen gemaakt. Ja, dat kun je niet alleen maken, die keuze. Nou, Ik heb alleen de keuze gemaakt om vrachtwagenchauffeur te worden. Maar om dit te gaan doen bij deze baas, heb ik heel uitdrukkelijk met haar besproken. oké. Dat ik nergens sociaal gezien, nergens tijd voor heb. Dat is alleen maar voor die. Je zit elkaar nog genoeg hier. Ja? Jazeker. Oké. Ik heb op vrijdag Dames zitten er bij te kolen, joh. Wat gemeten. Ja. Ik heb op vrijdag altijd vrienden. Hij zegt dat ook dat als ze honger is, dat ze een beetje neutelig wordt. We zullen geen namen nemen. Die is er vandaag toevallig niet bij, maar soms zit er dat zelf zo van. En dan moet ik geen eten, dat is weer neutelig. Ja. Die Snickers reclame, zo ben ik echt. Oh ja? Die is zo. Ja. Die is zo. Oeh. Dus het feit dat ze nu nog laag is eigenlijk meegenomen? Of Dat is is dat een best- neplachje? Nee, ik kan niet nappeting doen, nee. Nee, dat kan ik niet. Monique is echt. Nee, puur. Ja. Oké. Wie past er nou op de oudjes? Ja, dat weten we van niet. Dat mag ik... De andere collega's. Jawel. Ik heb vakantie. Hoe lang? Ik begin maandag weer. Lekker. Ja. Dus dan is het iets voor dit soort dingen. Ja, Oké.
Hey, heb jij mannen die er in het weekend wel zien? Ik ben alleen. Ja. Mijn man is er in het weekend wel. Oké. Juist. Ik heb er geen. Monique wil ze nog een oproep doen. Nee. Liever niet. Nee, ik vind het helemaal prima zo. Blijf maar weg. Oké. Maar als er nou reacties komen op deze... Die de mailbox explodeert. Nee, dat zul je als mailbox zien dan. Ja, Maar ja. kunnen we, welke reacties moeten we doorsturen? Ik weet het niet. Groter dan 2 meter? Even denken. Een beetje atletische types? Nee, dat niet. Nee, Nee? een beetje wel een buikje en niet afgetraind. Ja. Groter als mij. En een Nu is beetje het- ouder. Beetje ouder, ja. Geen jongere, nee. Beetje ouder. En niet kaal. Oké. Sorry, Huub. Ja, maar ik share waafuur. Ja, maar ja, Huub is al vergeven, hè? Ja, dat is waar. 26 jaar samen Dat is waar, ja. met Jacqueline. Nee, dat... Hey, en waarom moet hij een buksje hebben? Wil ze wat een beetje teddybeerachtig, knuffelbeer? Ja, een beetje zo gaat ja. Ik vind dat niet mooi, zo'n afgetraind. Dat vind ik niet nat. Oké. Moest er ook nog een gesprek mee kunnen voeren? Ja, dat maakt niet zozeer goed, maar... als ze wel lief is voor mij. Oké. Oh, je moet lief zien voor dit. Jawel. Oké. Maar het is niet zo dat een dik moet luisteren als ze nog een lange en moeizame Deens toekomst van het werk. Nee, En de wilst die ik voor ben ook zelf niet? ook geen illustrator. Oké. Nee, dus... Patoefelen staan of niet? Huh? Je moet wel met de patoefelen klaar staan of niet? Nee, ik ben best wel gemakkelijk. Ja, dat klopt. Maar ja, waarom ben ik alleen? Ja. Ja, vertel. Ja, weet je niet. Wat was er reden voor zijn? Nou, je wil niet echt gebonden zijn. Nee, momenteel niet. Nee, Nee. daarom. Je wil nog lekker genieten van alles. Ja, Ja, dat zal zeker. het zijn. Je wil genieten van die vrijheid. Juist. Waarom moet hij anders zien als die? Ja, daar heb ik een beetje een zwak voor, denk ik. Oké, voor Ik weet het dan niet. voor de wat rijpere man. Ja, rijper. Rijper, met wat levenservaring. Oké. Maar dan in welke regionen groten we dan? Ja, Waar wel leeft een hij? poster. Waar? Waar leeft hij? Oh, de waar vrouw leeft- zijn vrouw natuurlijk niet nog heel leeft hij, dus ik vroeg. Minimaal 10 jaar ouder. Ja, Dus daar dat is dan, Mine leeft niet. 34, 36. ja, een beetje 35 plus. 34 plus. Ja. Dus? Dat ben ik ook niet, joh, ze dat dan Nee, dat is te jong. Best een jongen. Ja, een jong. Ik mis die 10 jaar inderdaad. Nee, maar want dan ken ik vast, als die mailtjes nou allemaal binnen gaan lopen, hè, voor Monique, hè, dan weet ik al wat ik direct weg kan strepen. Hè. Ja. Even kijken, Ja. kleur hoog, maakt dat ook nog wat Ja, doen? donker. Donker. Ja, Oké. Krullen? dat mag niet doen. Ja, niet lang. Gewoon een beetje kort kapseltje. Ja, wie het geer. En hij moest groter zien als die, maar Groter wat als betekent dat? Wat is dat? Ja, ik ben maar 1,50 meter. Kom eens hier naar me staan. Oké. Ja. Dat is precies goed. De ik grootje. Ik huurde halverwege de 30 Huub. Ja. Die jongen. Ja, die hoor ik net niet. Zo, maar we kunnen eten. Ja? Ja, oké. Honger. Ja, we kletsen dan nog even door met Huub. Ja, doe Die ik gaat het. maar dus even toe. Ja. En geen idee wat dat is. Maar Nee, dat is nee, nee. Oké. Ga Ik heb reclame zo'n keer maken. gehoord. Ja, dat is hier fijn boscafé. Nee, het schijnt echt dat we mogen geen reclame maken, dus volgens mij is het toch echt niet te weten. Het is echt servicekloot, hè? Nee, dat is bij de avond gewoon niet, hè. Dat is ook niet tevreden. Ja, precies. Knippen. Ja, nou ja, we knippen niet. Maar we piepen wel af en toe wat weg. Dus piept er gerust tussenuit. Ja. Ja. En nou ja, Kom je maar alleen. ik vroeg wel aan Huub wie we dit kunnen bereiken met de mailtjes dan. Dat is allemaal Ja? goed. Ja? Kijk maar. Hi Monique. Wat? Hoi je nou? Hi Jacqueline. En Joeke. En Joke. Ja, zeker. Gewoon zeer. Ja. Ik denk dat die het wel gezellig gaan hebben. Ah jee, ja. Ja, weet je, die is, mijn vrouw die heeft, ja, die heeft moeite met lange stuk, dat is mijn telefoon, lange stukken rieën.
En lang stukken rijden, mensen 20 minuten of langer, dat is al lang voor. Oké. Ja, Postert is nu, omdat de Roerbrug eruit ligt, moest de gans omrijden. Best 34 minuten, 44 minuten aan het rijden. En dat ging steeds meer tegen zitten. En dat in het donker rijden, dat is moeilijk voor haar. Dus heeft hij nu een heet zijn hangebaan gevonden. Dus dan kan hij veel met de fiets hier of met de benen maken. Ja, Maar ik denk dat ze die wel zou gaan missen, of niet? ja, absoluut. Denk ze dat ze contact zullen houden? nog? Jawel. Ja? Ja. Oké. We doen veel. Redelijk veel privé. Dus boeterwerk om. Dus het zijn eigenlijk echte vriendinnen geworden. Oké. Ja. Maar als het door de week weekend is, Ja. dan is er door de week ben je lekker weer wel eens een barbecue'tje hier of zo. Oh je ja. Ja? Oh je ja. Oké. Zeker dat. Dus de helft toch nog wel een beetje van gezelligheid. Ja, ik hou zeker van gezelligheid. Alleen ja, het werk brengt met zich mee dat ik niet nog verjaardagen kan. Omdat ik in het weekend aan het werken ben. Het zal de baas blij zijn met hem man.